Hallo, vandaag ga ik laten zien hoe ik een peterselie en citroendrankje maak. Nou, ik neem zelf altijd een vol glas water. Dan weet ik in ieder geval dat ik niet te veel of te weinig overhoud. Dat past net precies in één glas altijd bij mij. Nou, dan kan het vuur aan. En dan brengen we het water aan de kook. Dit is dus peterselie. Ik heb hem als een plant gekocht bij de Albert Heijn. Dit is trouwens biologische peterselie. Maar goed, peterselie is peterselie. Kun je ook gewoon los kopen. Nou, ik neem altijd precies een klein bosje. Dat ik het gevoel heb dat ik een mini bosje bloemen in mijn handen heb. Nou, en die snij ik, daar maak ik dan even kleine stukjes van. Zodat het mooi het oppervlakte van het water een beetje bedekt heeft. Kijk, op deze manier. En dan laten we het gewoon koken. Als je heel goed oplet, dan kun je nu al zien dat heel langzaam het groenige sap begint vrij te komen. En daar gaat het ons natuurlijk om. Ik laat hem altijd een kwartier doorkoken. De laatste 5 minuten dan zet ik hem even op een lager pitje. Dat doe ik gewoon op mijn gevoel, want dan heb ik toch het gevoel dat er net even wat meer vrijkomt. Als hij wat zachter borrelt op het einde. Maar goed, ieder voor zich. Nou, dan kun je het gewoon uitzetten. Dan is het klaar. Dan pak ik altijd mijn theezeefje. Overigens, zonder zeefje lukt het ook wel hoor. Als je gewoon niet te wild inschenkt, dan blijven de bladeren gewoon in de pan zitten. Let maar op. Zo. Nou, het ziet er als een geslaagde operatie uit. Nou, 2 blaadjes meegekomen. Volgende keer beter mikken. Nou, dat zijn dus de peterseliesappen. Nou, als laatste pakken we ik doe altijd een halve citroen. En die pers ik daar ook doorheen. Dit is dan toevallig een biologische citroen ook. Ja, het is toch allemaal hetzelfde. Maar ja, dat is een paar dubbeltjes duurder. Nou, die persen we er ook even flink doorheen. En dit mengseltje kun je dus gewoon met regelmaat drinken om je nieren te reinigen en ontgiften. En dat is niet onbelangrijk. De nieren zuiveren ons bloed en houden afvalstoffen uit ons systeem, zodat deze ons niet ziek kunnen maken.